Welkom bij Enjoy Teenage, het verantwoord uitgaan vanaf 12 tot en met 15 jaar. We gaan even binnenkijken. Ga je mee? En we zijn aangekomen. We gaan naar binnen. Kom! Wel hij niet, ja ze wil de boy. Niet lang praten schatje, je bent veel te mooi. Ja ze heeft stijl, deze dame heeft klasse. Ze rolt met de swagger dus ik mag het. Yeah, ze is mijn down-ass chick. Als ik down ben is zij er altijd voor de niggas. Ze strijdt voor mij dus ik zeg er, wacht even. Ze lacht met me, omdat de boy shine, dan wil ze hem vast hebben. Yeah, schatje ik weet dat jij je mattie hebt. En ze zegt me ze vindt het zonde dat ik de man niet ben. Wie zegt dat als je met mij bent dat je anders bent als je veranderd bent, baby, halle back. Ik weet niet wat het is, zij vindt mij de shit. Ja, ze wil met mij zijn, mij zijn. Ze wil hem niet zo graag, dat hoor ik iets te vaak. Ja, ze wil met mij zijn, mij zijn. En heb je zin om te chillen, dus we nummer, baby, bel je boy. Bel je boy, je boy. En als je down bent en zin hebt,